hier my kasse. Also, ek nanka maar. Hey, die liewe hier. Dat is natuurlijk niet zo. Also hoor, dat is iemand met dood aan die skrikken. Hij weer doodgeschiet. Nou wat is dat? Dus kan we zo leven. Moment leven Dus moet je gevaar. de politie wel doen? Ja. Ik was in meerderheid van die tijd bij haar geweest. En ik heb elke dag zo gehuild. Als zei die zuster, maar ik moet niet huilen. Ik moet samen naar praten, ik moet van moeten praten. En ik heb één dag, toen die maandag, voor ik weer ga, ik met oma van zak vruchten gekoopt. En een paar schoenen wat ik van moet aantrekken. Want zij kon me zich geloven. En mama zei van mij, ik moet die schoenen van aantrekken wanneer ik nou daar kom bij het hospitaal. En ik kon niet wachten om bij het hospitaal te komen. Met mijn aankomst daar, nou de eerste kamertje, als je kind daar ligt, als het Iris, ICU. ja. En ik zie niet klomp dokters staan zo daar, maar ik ga voorbij wanneer we moest nog bij mijn kind komen. Zij heeft zo niet hoeken gelegen. En wat ik aankom en ik kijk op en ik zie naast niemand, ik vraag maar, waar is mijn kind? En die meisjes wat samen met mij in de kamer geweest zijn, alles zei van mij, ik moet gaan kijken bij ICU. Er staan allemaal die klomp dokters rondom lopen. Ze hebben weer aanval gekregen. Het hulle vir ons gesê, ons moet ons fone aanhou vir die boodskap. As dit deurkom, as hulle ook nie gaan maak het, hulle vir ons kan phone. Want toe ek vir die suster gesê, die Here se genade gaan sy opstaan. Ek glo. Maar deur die bid, toe gaan die apparate weer aan wat aankonnek is aan haar. Toe begin te beweeg het weer die pype en goed. En al wat ek gesê het, dankie Here. Maar die Here het wat deur gedaan en die wat opgetel.